Want a vast van je weer in een los toe je wiki naar de bradafi. En dan loopt Dem grand missie, moet je dem straf in our Santa Fa. Santa Fa want dat heilig apart. Santa na grond af een mox. Santa aan een belle short, aan een shotkoto, aan een strakke legging. Dem no se lei, de non de false wat tekenis. Want soms, a man aan paide, a parabusi, a massa op de kameesje tek berekba. En hij dega paide. En voor zakka aan dem eigen masra ondo. A blakka vrouw die de ne sakka in seref geen masra. Je begrijpt? En aan de masra ook toe, want aan het trouw. Dus blessie voor Amazon op poren strip in een passief cadeau. Sa mij doen? This is the waka na in the wat voor masra. Sa mij doen? This is the waka na in the wat voor Dus masra. een passief cadeau, dat je waka in een wet voor cadeau. Lees Kodoro. Vers 2. Blessie voor dat suma disi ori hem kotoiki. En disi suku hem na een meri hat. Blessie voor Amazon hora koto give cadeau. Per koto give cadeau in een Bijbel. A koto give no scripta kon LFX. A koto give no scripta kon 4 kerstfeest. Kon 4 happy birthday. A koto give no give de sandati. Ano te iguta kom boisson de kerki. A koto give sa scripta na sabat na de cadeau. That's right. En Christus na een blakke man. Lees. Dem no do son do tu. Dem waka na in hem passi. Je ziet, de ene doet zo'n doe, je waka in gado en passie. Want zo'n doe, na te iboro ko gado en wet. Lees hem baka. Vers 3. Dem no do son do tu. Dem waka na in hem passi. Je ziet, de ene doet zo'n doe, je waka in een wet, in een passief gado. Tago door Rosan dit. You be commanderen wie voor horen you leren fin fini. Vers 5. Odat je me be waka na dem passi voor horen you wet. Je ziet, je waka in een passief voor gado en wet. Maar dat zo de kerk leren, een wet voor gado niet tel moro. Maar toch de mij actie tiende. De mij dat je wet niet tel moro. Of de mij dat je dat Oude Testament niet tel, maar de mij dat kim chat tiende kom. Bet in de script. In het Oude Testament tiende script. That's right. Maar mij dat je dat wet niet tel moro, maar je chat tiende kom. En if we het niet tel moro, dan af trouw, dan kan allemaal kasribanga de zuster in een kerk gewoon. If we het niet tel moro. Allemaal kan voeren, allemaal kan roof nu, if we het niet tel moro. Je begrijpt? Dat na confusion. De man poer de team gado na a wet fu gado. Ano de man, unu schreef no lo wet. On lek sau so rabara ta kruis na di brisa ma do ma ka gweto. Amano yere a wet. Amano lok a wet fu gado. Tu pasi no mode, awaf ti dibri, anga awaf gado. Kim ato safe. Asmara pasi, na pasi sa yesi ja fora wet. Abra di pasi na alas masada dor, ura fora wet, u kali bi frei. Ala mai briba maja. 3 miljards mai bribi Christendom. Dat wat ik na bradi passi dat pe. Maar ono every week dat kamang, als krivina bij dat kamang na blak kamang en hoort de wet fukado. En door dat toen hoort de wet ubola ne slaaford nee. In de laatste die omdraai go kana de wet fukado. Na nga bribi fu Christus. Je ziet, lees saya. Begin 12, begin 12. Vers 12. We dan ala sani disi wani. Tra wan fu do di So musu do give them two. Because this is the wet. This is the san. Because this is the wet. Christus refi betak abar a wet. That's right. Maar no so de kerk e pura her wet. Dan e matak de priki gospel. A gospel im tak abar for Lusuf Israel. En dem draai kom bakana a wet. Lees. Because this is the wet. Nagada leer voor den profeet. Vers 13. Waka gona ini da smara port. Peungo. Waka gona ini da smara port. A smara port da pe furu mano de. Furu mano da pe. De son de kerk de mat lai. Na miljoen of de marate. Dat na bradi port. Chago. Because see the port to the big. And the pass is the bradi. This is a chari sumago pori. Sa portu la todo? This is a chari sumago pori. Yes mas ay go na bradi portu. Dat na kote de. Dat na de wan sagado o sen kote de. Go pori. Chago. En furu sumago na ini drape. Vers 14. Because the port to the Peking and the pass is the smara. This is chari sumago na libi. En weinig de disi feniham. Je ziet, weinig smasa of een asmara portu. Weinig smade. Dus die in een passief gado. En of je lukt dat eet, dat we morgen terug komen go dat pe. Want we doen politiek, na zo je lukt dat boy NDP aanhang, kom qua NDP. Barca life kom kraki barca. En dat is zo'n een Bijbel. A Bijbel unespa heeft dat duizenden sma in zo'n keer. A Bijbel dat is smara na passie. En weinig sma ogonek.
Hoe na tego libi. Want alaw ja wan libi tego wan kisa de libi baka. Deze de wa opoko baka ko libi fu le kounu tok. Dat wat ik op wet fugado. Bring it out! Ik zou best wel mis safa mueri. Yo go snel na mis safa kame mis safa sta sa obe bodul. Want da faswa ye weri na los to ye wikina de brada fi. Ano lobby. Woman e lobby range ai hoon. E los to range ai sama si e. Ja ma fa wan nummer de ne bakayri ka e ponsa na fa o fragde. Kom lisa la song mis sa wanda sang. A los to vo ama na sama i sita. E ya spire. Ma mai tak na lobby, mai tak na lobby ma no lobby. Te wa mata ka lobby na amai bodul los to. On lobby na dada de ne bakay vo ma lobby ama ugwai ama charen pako na yuppa. Tak ei aboy no atronga yumation. Ama bo duan sani ama no wotaka nga mo fotaka lobby. Of by waki FCG of san. Lees. Dat boek hoe 1 Timotheus 2 vers 9. To schrijven. Dem umang moet weri crossi. Is no sorry dem skin. Umang moet weri crossi zijn een soort de skin. Lees. Nagasaka fasi. Nangasan. Nagasaka fasi. Nangasan. Nagasaka fasi. Nangasan. Nagasaka fasi. Is weer herhaling. On de safu lai biki membri na tendisi. De lai de tak trangati de te. Afro nangasaka fasi no yeren stenta abrasi dasi. Bring it out! De safu ti de kada afisi be ye rasmai barjai ballafu. Lees. Nagasaka fasi. En voor dwingen dem straf. No voor brevi wiri. En voor weri koutu. En voor dem paral. En voor diri cross. Je ziet? Hij ta fes besingi anafu moya do se uwa. Ano doro se uwa in mooi. In se ook toe. Lees. Maar nangasan disi fiti wa umang. Nangakado fasi. Sang miti wa uma nanga kado fasi. Lees en gimis sabaka. Gaya da telefoon. O sang miti wa uma nanga kado fasi. Dat want ik ook sa Bijbel taki. Daarom moet je de probleem tangan ook. Lees die baka gimis. Man, nangasan disi fiti wa umang. Nangakado fasi. Ano nanga moy wana doro se. Ga lo apisi dat baka. Ano brevi viri no mo. Dat boek voor 1 Timotheus 2 vers 9. To schrijven dem umang. Moeten we crossi disi no sorry dem skin. Je ziet? Nangasaka fasi. En voor dwingen dem straf. No voor brevi wiri. Zij neemt doen je schrift. Want dat grond dat pesori ne kiminat spiki belle short. Alla sa esi na so afleiding. Den jongens doen je schrift no missa. A Bijbel te din gado na doen je schrift. Uno ja schrift. Furu fu wan ap tunanga drie vrouw. Maar Bijbel tak nooit maar voor een vrouw no mo. Mi firi mi pot na wa segi sa gado taki. That's right! Je begrijpt? Dat na discipline sa gado wan leer uno. Grota pesori walo sani. E de maior bur controle belle. E mi ka weer so da flexi tu. No. Mi doen je mi schrift. Dat mine go in de surubudati. E ala mais smoko asimi smoko tu. No. Mi doen je mi schrift. Lees. En voor weri koutu. En voor dem paral. En voor diri cross. Je ziet ano mooi wiri wa mooi crossi mooi keti wa. Man, nangasan disi fiti wa umang. Nangakado fasi. Sang ifiti wa uma nanga kado fast. De vrouw, ala de mais atruja. Deze de vrouw uno, ala nga ya mooi de wiri. Je begrijpt? Dat je de ta wordt Ecuador. Want sa furu ma te de shuja, de mai de ta kuna vrouw. De mai de ta de mai no vrouw. Ala uja sa vrouw tru. Ala uja sa libi nanga vrouw in oso tru. Je begrijpt? Une danga vrouw in oso la uno tru. On na wet fugado. Je begrijpt? Want we tranga nazi e beginnen we tranga gezin. Pe apateka leiding, amade danga lip ching. En we horen woord of kado. Je begrijpt? Zij zei het, lees je? Nanga bumroko. Nanga bumroko. En dat je ook go dansen. Je snapt het gongo sa elolo taki. Gim te dus twee, kom zo met z'n. Bring it out! Ons had een beetje vrouw moest leren, maar tegen de beetje vrouw leren, de mafu leren walo rommel. Dat je hem sakai zei gimaye. Ja, hem disi. Die diploma na eerste man. Zo confusion. Lees. Dat boek moet je dus 2 vers 3. Zo schrijf je. Dem gram missie moet je chari dem schrijf je naar wat Santa Fas. Arki me brada. Even snel we zo roep chin sawan san even. Want unulep man te kopresi baka. Dan pas op de safu in orde. That's right! Die de ome met dat boy boom vrouw no de morera. Ah, mi dat no aan vrouw. Want dat sa you schrijft no die orde. A Bijbel tak een wicked maar even een wicked vrouw. That's right! Dus even no libelek van gadowani. Ama no giwa vrouw ook toe sa ik tak na een boom vrouw. Je begrijpt? Lees. Dat boek moet je dus 2 vers 3. Zo schrijf je. Dem gram missie moet je chari dem schrijf je naar wat Santa Fas. Santa Fas is een heilig apart. Santa na grond apune mox. Santa ano belle short, ano short koto, ano strak legging. Ano langa burko ook toe. Lees. Dam na moet je de een valse kotoi. Dem no muse lei. De non de false kotoi kenis. O soms, a man nga paide, a parabusi,
Amma sapta ka meisje tek berek ba. Ane tega pair. Basta doro fomu fos. Dat hoort aan mana fans koto idee met je ook toe. Amma sapta kei. Mi meisje apwa masra. Maar buiten man ik koluku mi meisje tata. A meisje ik konta weekend na mija. Dan tramai kote kenja. Dan farsi koto idee mana temeki. Chago. Ebu drungu na win. Dem moet leren bunsani. Voor dem kan leren dem jong man. Abi wakri praxer. Je ziet de oude vrouw hem leert de jong vrouw. Bunsani. Bunsani schrijft in een wet. Lees je. Voor lobby dem masra. Usa? Voor lobby dem masra. Die de vrouw ne lobby masra. Den lobby masra. Wat vrouw je de gewoon dat boy me gelukkig geen relatie. Gewoon. Een relatie no me kivi de gelukkig. Na fu libi volgens vagado taki. U me kip chu kweki de chico. Amma sa de ina oso iden kama gelukkig tamam go sukumoni gen vrouw. Tramai go go busi o me mung. Ano tak na loba malo beso, man absorge gezet. Maar vrouw no ma hoort door Ivo apchisan. Ja, me ik ben niet meer gelukkig, ik ga weg. Je begrijpt dat dat ik nog maar hoor akkoorderen. Lees. En voor lobby den pikin. En voor lobby den pikin. Blaka vrouw no lobby hem chimoro ti de. Abortus. A blaka vrouw plik abortus moro ala volk. Dat wat ik no lobby op ching. En a vrouw wis amande ina oso amai sorge op ching. As mai lusa masra. Fugo dan wa trama soumar. Ap ching e goro kosondre pa. Dat wat ik no lobby op ching. De bos leit saya tekina. Ine luku de ching visa op sanga de ching. Dat wat ik no lobby op ching. Je begrijpt lees. Voor dem schrijven na wa boom en krivasi. Putan na dem oso. Putan na dem oso. Dus je ziet, de vrouw ben sorry dat één om waka waka. Nee, dit is pas straat. Ik wil laten 11 uur, 12 uur, net die meisjes 16 jaar, dit is pas straat. Omdat spanoleert ding. Lees je. En voor saka na dem eigen masra ondro. En voor doesa? En voor saka na dem eigen masra ondro. A blaka vrouw die de saka en schrijft geen masra. Je begrijpt? En aan masra ook toe, want aan het trouw. De masra na te trouw. Daarom unutrouw naar een vrouw. Want am dit papier tak naar je vrouw. Je vrouw, je begrijpt? Am dit papier. Je rewa mij wat trouw no boom. Voor die blaka man het trouw. Of vooruit hoe de nou. Tap ala trafol. A hun staan niet aan maar vinden vrouw mij trouw. Toen die lange de mij tapa hier pas. Omdat toen hij tek. De sansa de airfall une gilek pigisani. Maar op tijd dansen we de ja o dansen dat pongo. Je begrijpt? Airfall sani na teo trouw. Lees eens snel. Dat boek, Hebreeën 13 vers 4. Fugo trouw abibunem. Na Bijbel taki. Fugo trouw abibunem. Die ala suma. En dat trouw bedino de pori. Maar gado sa krutu dem hurusuma. De hurusuma dat de massa heeft seks buiten de matrouw. Gado tak ook krutu de mati. Daarom je hebt één ouderlijke gezinnen. Je hebt HIV/AIDS. Je hebt om een soort ziekte dat je deed. Je hebt massa en kiervrouw. Dat kan ook krutu de huruma. Lees. Na dem suma. Dat tino trouw aan de eervol. Die trouw is het eervol in Godse ogen. Vriend en vriendin naar Satan. Dat de man is leren vriend en vriendin zijn. Je begrijpt? 16 jaar, 15 jaar iemand op vriendpak. Naar Satan dat kan of cadeau. In de Bijbel nak, sagado dat je lezen maakt. Dat boek, Hebreeën 13 vers 4. Fugo trouw abibunem. Die ala suma. Fugo trouw. Daarom is het dat de trafolle trouw. Ayampan is het trouw. Ayun is het trouw. Maar uno hoor je wel niet bilek meid, maar uno trouw. Maar het is uno bereik niks. No volk ne respect aan blakama. Omdat uno ordelijke gezinnen. Mis zij bij een trouw aan die. Je ziet, a trouw no die no people moro. Zo voor niet dat maar voor niet dat people. Je begrijpt? Want de patroon die. Zij is maar weer de patroon die. Wat is maar weer? Van vrouw je weer de patroon die. Weet, los van kleur. Sluier, lange japon. Zij denken dat pas dat huang je kiest voor een japon. Omdat je nog een bikkie deed toch. Nou een bikkie deed toch, dat is maar weer een lange japon. Maar gewoon normaal dat je weer stress of billen short. Nooit als je een vrouw gaat rongen billen short toch. Die zijn bak. Dat wat ik was aan de ino voorstaat dat eigenlijk. Als je weer eens aan mogen met viscado, je weer een lange japon. Dat zei je door het pakken dat je weer de fagado takje ook toe. Lees Gimin Sani, Samuel. Kom sorry, zei de gado en verwacht voor de chip is er voor weer japon. Wat u lees. Dat boek, het Samuel 13 vers 18. En na bewari wa lange japon,
na furu cloro. You see, abewer, wan lang ya pong puro kloro. Deze. This is them konu uma piking. Sana wa kono umamchi. Bayo karen. Princess. You now a princess. Volgens a Bijbel. De man na de prins. Bring it out. Uno na de prins na de princess voor a Bijbel. Maar doe no arkigado, bagado takei, dan mo poti in slavernij. Baka slavernij, tanga no uno recover ete. Ona we karu serf Creole, Bosland Creole, Maron, Samaka, Juka. Omdat wap a gevolg van slavernij dan au ete. Daarom tanga ti de we sukuri parasi ki slavernij. Omdat u verstaan polipa. Lukuja, die bak in slavernij dat de man kita deze man is Jezus. Terwijl Leonardo da Vinci, a blakawang, a maskets kontrol wetwang. Michelangelo, ala de man, ala de boek of uno, de man kenki de man, kontrol wit man. Maar de origineel wana blaka. Je begrijpt? De voetbal staat dat uno naar de chiva Bijbel, ubo hea standaard. Sana standaard voor die de blaka man, we hebben controle de billen, je tapa ook hele loan jonko. Dat nou standaard nou. We geven om mij het beren, dat ai mijn baby daddy, mijn baby mama dat pe. Une kardes ma prinses moro, we karde baby mama nu. Je begrijpt? Geen klaagleider of Hosea. Mijn volk gaat ten onder door gebrek aan kennis. Doordat we naar kennis voor de Bijbel, met we gaan onder steeds. Want big man ja daar maar bij kwam, maar dat zei de blakken maar daar onder, dat alle travolk daar loopt. Dan wil je zeggen in de Bijbel, in de vloek. Lees het. Dat boek, Hosea 4, vers 1. 6. Vers 6. Dan bevrieken me people poor. Because dan ben man keri kon. Je ziet? Je mag figa volle fuga de poer, omdat we naar koning. Van de mag figi poer. Je mag poer de ketina in de ki, je mag dat je aan de Israëliëren, je nou een nigger. Je nou een Bosland Creole, je nou een Maron. Is dat een woord nigger die in de Bijbel? Weet je dat? Je mag woord nigger. Dan zou je maar bekend de profeet in het tempo Rome ook toe. Je mag een nigger toe, beprika woord ook toe. Hoe lees ik je? Want je vindt het nooit nog sorry aan waarheid. Dat is naar Satan volgens de Bijbel. Schooi even. Zo kan tekst. Goed, man en Caesar Borgia. Depicted by Leonardo da Vinci. Dus die deed hij, ja we zullen kiezen. Terwijl Leonardo da Vinci schetsa man pot die uno. Je begrijpt? En alle de sans beprofiteerd in de Bijbel. Lees. Dat boek, Futori 13 vers 1. Nou na in de kerk, is die bedana Antiochia. Want de profetie na aleri man, bij de soleki Barnabas. De profetie, ja toch? Simeon, disi den bekari neger. Je ziet, waar is mijn Simeon? Disi den bekari neger. Sorama, kan maar niet briefje. Sorama woord nigger. Soort maar woord nigger in de Bijbel. Google woord nigger dat. Latijns woord voor zwart. Die googling is het Latijns woord voor zwart. Want if you remember, die aan Christus, die man schreef koning of de Jew in 3 talen. Latijns, Grieks en Hebreeuws. Je begrijpt? Dus nigger in het Latijns voor zwart. Je begrijpt? Dus alle die maar in een boek naar Blakama, de profeet, naar Christus, naar God ook toe. Dus aan waarheid dat omzakt die ding. Je want toch de wet. Want we bezorgden maar de wet, zij de was slavernij. Dit zijn de maar beleri, Sumaja. Je tak naar Jezus ook toe. Maar we lezen in de Bijbel. Hey, de wanneer de nebakarape heeft van Sande. Wat is op een snapu. Is dat de laatste ding. De zorg dat je gaat aan mij wacht toe. Je begrijpt? Hoe tak je me brada? Doe je erachter toe. Hoe zorg de man zijn kleur bakara hoe zorg de man wet. Want een wet zou niet horen met kado is straffen. Ik mag je vragen eten. Lees. Dat boek voor openbaring 1 vers 1. Dat soort kring voor Jezus Christus. Een soort kring voor Jezus. De mouse soort nou naar Jezus Christus. Ga naar vers 13. Vers 13. En dan minder voor den Sebi Kandratik. Minder voor Sebi Kandratik. Look hoe dit te volgen. Ja, dan gaat dat. Zo toch op Sebi Kandratik. Nou, ja, lees go door. Want suma bede, leki suma pikin. Minder voor Sebi Kandratik. Want suma bede leki suma pikin naar mensen zoon. Emmanuel zoon. Christus. Lees. Dus ik ben weer in crossie. Ze leki hem futu. Sama me weer crossie. Kom ik ten ama futu. Ama no, hij is lek van de maita. John Pogo na 14 dire. Vers 14. Hem hede. Na hem we wiri. Ben weti leki katoen. Hem hede. Na hem we wiri. Ben weti leki katoen. En weti leki sneeuw. Zo twaalf de wiri ja weti. Ama disi. Dat amai tak katoen. Want dat a structuur van wiri. Suma structuur. Zo tu wiri de lek katoen. Sap sana katoen, lala, wol. Hoe ziet het eruit? Zacht. En welk ras op aarde heeft
Haar zoals katoen. Zwarte mensen, look aan mijn wiri ja. Na katoen wiri ja. Tama na king, na spons. Je begrijpt dus Christus, wiri, na lek katoen en na wit lek sneeuw. Dus sa uit lezen, we tekenen nog schets daarbij. Lees go door. En hem ai bij de lek je van een vlam. Maar ai ben ready. Maar je drinkt wijn. Maar je mag dronken. Ga go door. En hem voetu bij de lek je vind ik kopro. Dus die bij bruin na je nieuwe omfu. Fijn koper. Zo kleur naar fijn koper. Brons. Zo kleur naar brons. Bruin. Zo kleur naar de niet bruin. Zo kleur fijn koper dit. Brons zo. Amasta kennen. Bruin. Dus Christus voetu. Kan je zien je voetu? Is toch hetzelfde kleur van je gezicht? Dat wat ik dan, maar als je Christus voetu. A bruin. Dat wat ik aan mijn visie ook. Kan we hebben kleur janu, dan mijn voetu bruin. En dat klopt toch? En a bruin, wat kan dat niet? En een voet bij de lek je vind ik kopro. Dus die bij bruin na je nieuwe omfu. En die bron aan bruin zijn, zo kleurrijk worden. Kom maar lefty of moro tumuru. Moro tumuru. Je begrijpt? Dus, loko ja, dit is na fin kopro. En dat zijn kleur. Zijn kleur toch? Wat je aan? Zijn kleur. Je aan op blakken. Je bruin. Je nou een Israëliet, de verschillende kleuren voor bruin. Loko ja, dit is na blakken. Maar de burkuja na blakken. You bruin. Look sama wat tegen. You anga mas burkana sem. You na bruin, dat me al leg je uit toch? Dus you hebben kleur voor suma. Zo lees je. Jezus ik geef you. Ja toch? Je begrijpt je? Want sa de maar teken goed ja. Nee, kom over in anga schrift. Dat is nou een leeg. Want dat amasa doet is dan aan je voorouders. Suma doet is aan je voorouders. Blanke mannen. Dat blanke man. Ama tegen tak nama na gado ook toe toch. Maar ama lobby. Hoe tegen van je als hij deze dingen met je voeden. Dat denk je dat hij een goede religie gaat geven. Ama legi toch. Je begrijpt? Dat wordt dat de man legi heel groot tapu. Dat is naar Jezus. Terwijl de schet sama van de Bijbel, ama nou blakka malik minang ayu. Het is sama waarheid. Dat une denken. Dat ja brada en ami opstappen. Je wordt je Christus in je brada. Je know fufuri bara, je know rofi bara, je know verkrachtisa. Want je ziet Christus in het. Je begrijpt? Gim te Thessalonica, abigi lei, abigi koi. Big man arka lasto aja, hosi. Arka lasto aja. 2 vers 9. 2 Thessalonica 2:9. Waarom was er nou abigi kori? Je de wansa ne bribi. Abigi kori, nataka madis na Christus. Relama na Caesar Borgia. Depicted by Leonardo da Vinci. Je begrijpt? Amappa bij de paus. Onder Catholic Church. Pope Alexander VI. Paus Alexander VI. Na man boy, de man potlik Christus. Een Romeinse kerk. Dat wordt ook nou een lee aan de volgens de Bijbel. Je begrijpt? Lees het. Dat boek over 2 Thessalonica 2 vers 9. En dit is een kom naar de wrok voor Satan. Nanga ala krati nanga marki nanga da badrigi wondru vroko. En nanga ala korifasi zonder gerechtigheid. Zonder gerechtigheid. Gerechtigheid net de hora-wet fugado. Nou de mij me kibiri zonder hora-wet aan Europa. Dat wat gerechtigheid nog deed niet. Zago. Na ini dem suma disi golasi. Because dem no beteki da lobby voor de waarheid. Zodat hij dem kan kiezen voor lusu. Je ziet, de no te kan lobby van waarheid. De waarheid nou wet fugado. De no mag kiezen voor lusu. Zago. Vers 11. En voor dat ede. Kado sa seni wat tranga kori gidem. Voor dat ede sang. En voor dat ede. Kado sa seni wat tranga kori gidem. Sen wat tranga kori gidem. Daarom we bribi in zonde kerk nu. Voor we bribi in bonumang in moslim. Maar kado se sen na tranga kori gidem. Met de bribi tak amadis na Christus. Lees het. Zodat die dem sa bribi wan lei. Zodat sang. Zodat die dem sa bribi wan lei. Volgens de Bijbel. Dit is not true of nou een lei. Nou true of nou lei. Volgens de Bijbel. Zo lees zo net. Nou een lei. En sa kado taki. Sa met de doen. Voor dat. Zodat die dem sa bribi wan lei. Do bribi wan lei. Nation is men leading by example. Nation is family.
Nation is community. Nation is children with role models.